This video is powered by Koistra Metal Detectors. Glenn, wat hebben we gevonden? Ja, waarschijnlijk is het de kist. Waarschijnlijk is de kist. Ja. Nee, maar als ik hem zo zie, dan lijkt hij nog wel helemaal heel. En daarnaast ligt er nog één, als het goed is. Ja, die ligt er nog een. Kijk dan. TNT. Wat op. En welkom bij deze gloednieuwe video. En zoals je kan zien, ik heb het zonnetje in mijn gezicht en ik geniet ervan. Wat heerlijk, hè? Een tijd geleden, hoor, hè? En we zijn op een hele gave Tweede Wereldoorlogplek. Veel gebeurt in de oorlog hier zo. Dus hopelijk vinden we ook hele gave dingen. Nou, we gaan hier zo starten. Het kan zijn dat er een beetje last is van de wind. Dat hoop ik niet. Ik doe mijn best eraan om dat niet erin te hebben. Maar eerst ga ik jullie even laten zien met welke detector ik zoek. Nou, ik ga vandaag met de deus zoeken. Gewoon met het standaard programma wat erop zit. Het is een topapparaat in te krijgen bij Koistra. Wat heb je nou gevonden dan? Alles allemaal gespies, hè? Maar volgens mij zijn deze van munitiekisten. Ja, klopt. Ook een beetje gebogen. Want het zijn geen niet van kleding of zo. Nee, het zijn van kistjes. Ja, denk ik ook. Nou, dat is toch leuk om te vinden? Zeker. Ja, toch? Ja. Vet, Hispano. Ik had een heel klein spijkertje waar die op afging. Ik ga toch even kijken. Normaal graaf ik er niet op, maar het was het graven waard. Want er kwam een heel klein, lief, schattig Maggi-flesje uit. Ja, deze vind ik altijd zo leuk om te vinden. Voor die hele kleintjes. Ik weet dat ze oud zijn. Maar ja, dat is toch helemaal te gek? Ik vind deze echt onwijs leuk. Ik had eigenlijk verwacht dat het er niet zou liggen. Maar ja, deze lag ernaast. Gewoon een spijkertje met dit ernaast. Wat de hel is dit nou weer? Wat is het dan? Weet je dat niet? Nee. Als jij astma hebt, ja? Dan ga je hem open. Ja. Flup. Dan zuig je heel hard. En dan krijg je een soort poeder in je en dat... Als gewoon een inhaler bedoel je? Ja, zo'n inhalator en zo. Oh, ik dacht dat het van die dingen waren. Nee, dit is echt een poeder, die maak je hiermee open. Nou, dat is weer nieuw dus. Nee. Ja, dus als je iets extreme astma hebt. Nou. Dus er was iemand benauwd in het bos. Denk ik wel, ja. Nou, het was dus geen soldaat in ieder geval. Nou, we zijn verder aan het graven en... Zo gaaf, hè? Ja, maar hier staan toch kleinere letters op dan deze. Ja, is voor die ene is voor dyslecte. Nee, joh. Nee, serieus, dit is kleiner. Ja, nou, ik vind ze wel gaaf. Hopelijk komen er nog meer uit. Het zijn er ondertussen meer geworden. Dat is echt bizar. Hey, Wes. Hoeveel heb jij er? Twee. Twee? Ja. Ik heb er even wat meer. Hij vindt het echt niet leuk. Nee. Waarom niet? Je kunt me toch gunnen? Oh, tuurlijk. Ik gun het je. Echt, je mag er duizenden hebben. Oh. Maar ik vind het alleen jammer dat ik er maar twee vind en jij 20. Ja, het zijn er bij mij toch even wat meer geworden inderdaad. Ik had zoiets van, ik graaf ze eerst even allemaal uit. Anders dan krijg je 20 opnames van hetzelfde. Maar ja, echt heel bizar. Heeft hij gewoon wat gestaan. Dus wel leuk man dit. Nou, het zijn er uiteindelijk nog een stukje meer geworden. Wesley heeft er ook nog heel veel gevonden. Kijk naar die liggen ze. Dat is toch niet normaal, hè? Ja, het zijn er echt een hoop hoor. En allemaal remove before firing. Niet normaal, hè dit. Gaaf, hè? Zeker. Nou,
De volgende dag. En we zijn niet met alleen de metalen detectors op pad, maar ook met de Verrix. Dat is een dieptezoeker. Ik ben vandaag weer met de Deus 2, die ligt erachter. En in de verte loopt ook Sven vandaag mee. Nou, dat is het eerste signaal van de Verrix hier zo. En ja, het kan niet zijn, maar het hoeft natuurlijk niet per se. Dus we gaan gewoon even graven en dan zien we wel wat eruit komt. Glenn, wat hebben we gevonden? Ja, waarschijnlijk is het de kist. Waarschijnlijk is de kist. Kijk, daar ligt hij. Dat kun je wel zien, hè? Peter is als een wilde aan het graven. Hola. Hij is als een wilde aan het graven. Ja. Maar kijk, het is een kleintje. Klein kistje, ja. Ik weet niet wat voor, maar... Arrivedaartje. Hij is hol. Hij is nog helemaal heel. Dat valt wel met een kist, hè? Ja. Nee, maar als ik hem zo zie, dan lijkt hij nog wel helemaal heel. En daarnaast ligt er nog één, als het goed is. Ja, hij ligt er één over elkaar. Zo, daar komt hij, hè? Zo, kijk. Wow. Zo, die tussen de zijkant, maat. Zo. Kijk dan. TNT. Wow. Is dat of zo? Wow. Kijk die conditie nog. De verf misschien, hè? Ja, maar de zijkant hier. De verf zit allemaal erop nog. Ja, dat is echt bizar. Nou, dan komt nummer 2 aan. Wow. Ja, dat is niet normaal dit. Hè? Hoppakee. Ja, vanaf die kant denk ik, ja. Nee, kijk hier. Kijk hier die sluiting nog. Die zit er nog op. Oh ja, die zit er nog op, joh. Maar hij is volgens mij leeg. Ik denk het ook wel, maar... Dank je. Ik heb een keer de bovenkant. Die heeft gewoon de sleutel helemaal nog, joh. Hij is ook gewoon een perfect vierkant. Meestal is hij helemaal ingezet. Kijk, de andere kant. Misschien zit er wel een verrassing voor ons in. Dan is de lichte verrassing. Zo'n boterhammetje. Ja. Deze gewoon altijd de... Ja, bizar dit. Dat is echt mooi. Bizar. Zo, kijk dan. Kijk die verf toch erop, hé? Dat ding zit er nog op. Etiket. Zo. Deze is wel heel gaaf. Deze kijk dan de binnenkant. Gaaf. Niet normaal, man. Ja, het is ongelooflijk, want hij blijft weer graven. Nou, na 2 uur graven... En die kutkist. Hebben we eindelijk die kist. Oh... Ja, de terrorkist. Oh. Ja. Oh, er zit alleen maar zand in. Au. Oei. Oh, de verf zit er nog wel mooi in. Zo, een groene verf nog. Ja, zo. Nou, als je er 1 van deze vindt, dat is al super gaaf. Maar hoeveel wij er vandaag gevonden hebben, dat is echt niet meer normaal. Ja, het is echt bizar. Echt heel bizar dit. Ik heb dit nog nooit gezien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kisten. En deze kwam er ook nog even uit. Een 9 mm Luger patroon. Ja, dat is toch echt niet normaal dit. Nou, ik had dit een man naast toe en... Ik dacht, is die man eens een beetje boos of zo, weet je wel. Ja, hij is helemaal van kom eens. Dus we hadden zoiets van, hij gaat Sven ontvoeren, weet je wel. Maar het was een oudere man en die begon over die boom. Kijk eens hier naar achter gaat. Over deze boom begon die. En nou, Sven laat het wel even van dichtbij zien en dan gaat Sven uitleggen waarvoor het is. Ja, nou kijk, hier zit de boom. En als je goed kijkt, zie je haken in de boom zitten. En die gaan helemaal omhoog zo. Even kijken. Kijk, daar zie je allemaal haken zitten. En dat was dus blijkbaar voor de soldaten. Die konden dan zo omhoog klimmen. Wow. Maar je hebt dus van die haken zitten daar. En daar konden de soldaten omhoog klimmen. Zodat ze de uitkijk konden houden vanaf daarboven. Dus dat is wel gaaf. Nou, ik ben vandaag bij Glenn thuis. Zo. Wat is dat dan? Cherry can. Kijk dan, iemand heeft gewoon een hele hut gebouwd hier. Glenn. En dan is dat gaatje wat wij net gegraven hadden nog klein vergeleken met dit. Nou, deze heeft Glenn net uit de hut gehaald. Deze lag erin. En kijk, er zitten gewoon kogelgaten in. Het zijn duidelijk kogelgaten, hè? Ja, 100%. 100%. Kijk dan. 1, 2, 3, 4. Wow. Zo. Kijk, ik vind net dit knoopje in dit gat hier.
En ik denk dat het misschien van een uniform is geweest. Misschien van een soldaat, tenminste dat denk ik. Want we hebben hier heel veel spullen uit de oorlog gevonden. Dus het zou bijna geen toeval kunnen zijn dat deze ook van een, misschien van een Engelse of Britse uniform was. Super gaaf. Oké, dus ik vind hier een camouflagetas. Nou, kijk wat erin zit. Er zitten nog spullen in. Een bidon. P20. Oh, dat is voor... ze gaat zonnen. Snoepjes en dingetjes. Kijk, wat raar, joh. Waarom ligt het hier? Ja, ik weet het niet. Het lijkt echt van een kind. Heel apart. Nou, dan zijn we opeens bij het einde van de video. Een beetje een raar einde. Het was de bedoeling om met z'n drieën de video af te sluiten. Alleen toen we bij mijn auto kwamen, ging mijn auto dus kapot. De hele straat stond blauw. Blijkbaar was mijn turbo opgeblazen. Olie overal. Het was echt even een gedoe. ANWB erbij. We waren heel laat thuis ook nog eens. Dus vandaar dat deze einde een beetje anders is. Maar toch gaan we het op deze manier doen. Dus vond je het nou een leuke video? Doe natuurlijk die zwarte duim omhoog. Like, deel, abonneer. Druk vooral op het belletje, want dan krijg je elke week gewoon netjes een melding wanneer de video online is. En dan zie ik jullie weer bij het volgende avontuur. Woep!